miljoen is dat ding waard? Ja, 10 miljoen plus. 10 miljoen plus. Oké, we hebben gewonnen. We hebben gewonnen. Dag, gierige gasten. Gierige gasten, leuk dat jullie meededen. Fijn. Ja, maar, dit was het dan. In Geldrovers gaan we weddenschappen aan met de hele wereld. We laten ons uitdagen door vrienden, kijkers en YouTubers. Als ze maar met doekoe komen. Vandaag hebben we niet voor niets afgesproken op dit afgelegen fabrieksterrein. We worden namelijk uitgedaagd door twee fanatieke strijders die graag aankomen in stijl. Als eerste hebben we Milan Knol, YouTuber van het eerste uur en met zijn knollergang een niet te onderschatten tegenstander. Hij heeft meegenomen goede vriend en vrolijke snuiter Shahid Sharak, ook wel bekend als Dutch Performante. Hij heeft een liefde voor tegels en hele dure spullen. Zeg maar jongens, met welke weddenschap denken jullie geld van ons af te troggelen? We hebben een weddenschap die heel makkelijk voor ons is. Want het is de bedoeling om binnen 3 uur 3 foto's te maken waar je enorm veel waardevolle spullen op hebt. En degene met de meeste waarde, die wint dan de weddenschap. Oké, en mag je dan ook je eigen spullen gebruiken? Laten we dat niet doen, dan hebben we nu al gewonnen. Ja, nee, daarom. Dat zou een beetje oneerlijk zijn. Ja. Voor hoeveel geld willen jullie spelen? Wat heb jij bij? Oh, dat heb ik nog in de auto. Ja, ik heb hier nog wel wat, wat is dit? Je wilt voor 7 euro spelen? Ja, voor 5 euro. Ik heb hier 225 ongeveer. 205 heb ik. Dus laten we 449 euro doen. Ja, 449 is helemaal prima. Ja, we hadden het kunnen weten. Deze gasten strooien natuurlijk met geld. Voor 449 euro denken Milan en Shahid het van ons te kunnen winnen. Vandaag zullen we erachter komen wie er zwemt in connecties met geld. De regels zijn heel simpel. We gebruiken natuurlijk een Polaroid-camera. Dat is omdat je maar maximaal 3 foto's mag maken. Dus wees er zuinig op en denk na voordat je iets op de foto zet. Het is wel de bedoeling dat je helemaal op de foto staat. Dus ook als je in een huis moet je echt in het huis, niet voor het huis staan, zeg maar. En je mag ook hulp inschakelen van anderen in je netwerk. En op het eind, dan wordt door een taxateur echt alles bij elkaar gerekend van de foto's. En dan wordt de echte waarde bepaald van de spullen waarmee we op de foto's zijn geweest. Ik heb geluk dat ik de naam heb. Ja. En jij hebt het geluk dat jij eigenlijk zoveel mensen kent. In de zakelijke wereld. In de zakelijke wereld. Ja. Die of al miljonair zijn of al iemand kennen die miljonair zijn. Precies dat. Ik vind het een hele leuke uitdaging. Ja, al denk ik wel dat zij met hun netwerk wel een beetje in het voordeel zijn. Kijk, wat ik gewoon denk. We stappen zo de auto in, we rijden keihard naar het Gooi. Ja. Want ik kom uit het Gooi. Ja. Ik weet dat daar wel een en ander, dat ik daar iets kan regelen. Dan ga je vrienden en dan gaan we gewoon bellen in de auto en dat zien we wel. Ja? 3, 2, 1, go! Let's go! Hij is al begonnen! Ik rijd. Ze zijn al weg, ze zijn al weg! Oké. Okay. Oh, gozer, rij alsjeblieft door. Daar gaan we. Daar gaan we. Oh, we staan nu achter. We staan nu al dik achter. Ik moet gewoon. Yo, Roy, Shahid hier. Ik moet zoveel mogelijk waardevolle spullen, huizen, auto's, kastelen, vliegtuigen. Voor jou roepen, huis, kasteel. Mag dat? Ja, ja. Ja hoor, tuurlijk, als we erin mogen. Nou, ik heb het beheerder van mijn kasteel de Haar. Oh, hoeveel is dat ding waard? Ja, 10 miljoen plus. 10 miljoen plus. Oké, we hebben gewonnen. We hebben gewonnen. Oh. Wij zijn nu bij Lauwman. Maar Lauwman stil daar. 10 minuten. Oh. Okay. Top, ja. Top. Toppie. Top. We rijden naar het Gooi. Ik bel nu mijn broer op. Hey, Derricky. Hey, Niels. Hey, ik heb even een vraagje. Ik moet namelijk binnen 3 uur zoveel mogelijk waarde aan spullen op foto's krijgen. Ja, ik denk dat ik je wel kan helpen. We komen naar Hilversum. We zijn bezig met een hele bijzondere Ferrari. Die auto die is waard 2,5 miljoen euro. 2,5 miljoen? 2,5 miljoen? Oké, okay, nou dan rijden we nu naartoe. Tot zo, Dirk. Ja, mijn broer die poetst excessieve auto's, dames en heren. Dus dan krijgen we dit soort shit. We hebben haast. We hebben haast. Ja. Aan de kant, man. We hebben haast. We hebben maar 3 uur tijd. Top. Daar zijn we. Lauw, man. McLaren hebben ze hier, Maserati, ze weet ik het McLaren begint vanaf minimaal wat, 4 ton? Ja. Nou, als we allebei een McLaren hebben, dan hebben we al 8 ton. Hey, topper! Perfect! Hier ben ik zo, ja lekker man, hier ben ik zo blij mee. Wat heb je om je arm? Gaan we er ook mee. Ja, kijk. Ja, tof, dit is tof. Champagne horloges, telefoon. Ik hoor je van alles, dit klinkt al heel goed. Kijk dan gek. Dit is top. 410.000, 415, kijk. Wees het al even kijken naar de prijzen. Ja. Wat zijn het? Weet ik niet. 407.
Wauw, kijk, vet hè? Ja, dat is een goeie. Het zijn de vlek. Alles staat erop hoor. Volgens mij heb ik net wel een boete gereden, man. Wat dan? Dat ik net die Audi aan het wegtoeteren ben. Dat was de rijcontrole. Nee! Ja, fucking begon. Ja, dwerg hem daar niet. Als dus, we winnen. Als we winnen, dan kunnen we de boete betalen. Ja. Dus we moeten nu wel echt winnen. Kanon, ouwe. Hey, yo, Daantje. Ik zit nu midden in een weddenschap voor Gier Gasten. Nou weet ik dat jij ook een beetje een netwerk hebt in de privéjets. Klopt dat? Ja, ik ga meteen een vriend van mij bellen. Hij is privéjetpiloot. Dat zou echt top zijn, man. Kunnen wij niet straks gebracht worden naar het kasteel hier met de McLaren of zo? Dus, we gaan het gewoon doen. We gaan het gewoon doen. Bam, dikke Enzo en Laumans. Oké, okay, top. Oh, blij mee. Yo, hey Enzo, ik zit nu in een programma met gierige gasten. Wij gaan nu hier in de buurt naar een kasteel, Shahid en ik. En wij hebben heel erg dringend je hulp nodig. Dus als jij met je Lamborghini... Kasteel de Haar. Naar Kasteel de Haar toe kan komen, dan stuur ik even de locatie. Want dan hebben we een McLaren. En dan hebben we jouw Lamborghini en dan hebben we het kasteel op de foto. Oké. Okay. Hoeveel minuten kan je er zijn? 25 minuten, maak maar 20 van. Oh, perfect. Want Enzo die heeft natuurlijk die Lamborghini Urus. Die is ook gewoon een 3,5 ton waard. Dat wil ik net zeggen, dat is ook 340, 350. Bij het kasteel en de McLaren. Ja, dat kan niet meer misgaan. Dag, gierige gasten. Gierige gasten, leuk dat jullie meededen. Fijn, ja. Maar... dit was het dan. Met Niels Oosthoek van de Gierige Gasten. Ik heb jouw nummer gekregen van Daan Stots. Ik heb gehoord dat jullie privéjets regelen voor alle grote DJ's in de wereld. Is het mogelijk dat we binnen 2 uur op de foto kunnen met een privéjet? Ja, dat gaat misschien nu een beetje moeilijk worden. Weet je, coronamaatregelen. Ik kan je eventueel... naar luchthaven Hilversum sturen naar het vliegveld. Ja. Waar ik wel helikopters voor je heb. Ja, dat is geweldig. Dat is echt geweldig. Hey, super bedankt Rico. Super. Succes, man. Ja. Dankjewel. Gefixt. Hoi, hoi. Niels, tegen goed gefixt. Check even wat zij op Instagram zeggen. We zijn nu bij de Lauwman. Zij zitten gewoon bij Lauwman. Ja, maar wij krijgen nu wel een helikopter. Alles goed? Hoe is die gozer? Ja, goed. Dit is wel een leuk bootje ook, hè? Top. Dit is de Ferrari. Dit is de duurste hier in de zaak. Dit is de duurste die hier staat. Ja? Die is 2,5 miljoen euro waard. Maar die boot die is ook al 600.000 euro waard. En die Aston Martin die gaat ook naar de 400.000 euro. Oh, wacht even. Dus dit is een miljoen samen. Dit is een miljoen samen. Als ik in die auto zit, dan hoort hij erbij. Ja, ja, trek je die mee? Ja, je trekt die mee. Ja. Die gebruik je dan. Hoe wil je de foto hebben? Nou, we moeten er allebei helemaal op staan. Ik voel me een beetje James Bond nu. Nou jongens, lachen. Yes. Ja hoor, kom maar. Hoppa. Top. Hoppa, fotootjes gemaakt. Ja. We hebben hem, 3,5 miljoen op de foto. Ja. Lekker Dirk, dankjewel. Jongens, bedankt, succes. Man. Goed gefixt. Ik heb een vriend van mij, die woont in Laren en zijn huis staat te koop voor 26 miljoen. Die is veel meer. Ja. Hoe kan je een huis van 26 miljoen hebben? Wat is die? Ik ga letterlijk. Is dan letterlijk alles gemaakt van goud? Of hoe zie ik dat voor me? Ik heb iets. Hey topper, hoe is het? Goed jongen, met jou. Ja, heel goed, heel goed. Ik weet dat jij dat huis hebt. En ik weet niet of je die nog hebt, ja. Of die verkocht is. Ja, ja, heb ik nog steeds. Of ik een foto mag maken met een auto ervoor. Ja, is goed. Ja? Hey, super, dankjewel. Dank je. Yo. Wow! Ja! Ja! Wat top dit! Dit is top! Dit is een huisgas? Nou, daar word je bang van. Oh. Niet normaal, 20 miljoen! We moeten hier staan houden, in de hangar. Hele hier is het. Hi, hallo. Kijk eens even aan. Kijk eens even. Twee. Twee? Het zijn er twee! Het zijn er twee! Het zijn er twee! Kan die ander ook naar buiten worden gedragen, zodat ze een soort van naast elkaar kunnen zetten? Zodat wij ze in één foto kunnen positioneren. En het allerbelangrijkste, hoe duur is de heli? 2,3 miljoen. En die ander? Half miljoen. Moeten ze eerst nog even op de foto krijgen. Heeft hij niet nog een Rolex om zijn pols, juist? Vraag jij het? Het is wel mega klein, overigens. Ik denk dat dit is wel goed zo, toch? Ja. Nou, dit ging helemaal goed. Nog niks gesloopt. Ik zou zeggen, laten we die foto maken. Yo, zit je goed? Ja joh!
Ik ga sky high hier zo. Helikopter! Hoppa! Ja, dit is helemaal top, ja, jongen. Ja, toch? Ja, ik zie beide koppies. Ja, toch? Nou, we zijn flink aan onze Instagame aan het werken zo. Nou, een kasteel, jongens. Hoe dan? Oh, ja, daar is hij dan. Ons contactpersoon, Roy. Als het goed. Lekker, man. Ja, ja, ja. Hey, chef, wat heb je allemaal? Yeah! Dit is echt heel tof, Enzo. Fijn dat je er bent. Jouw auto moet mee op de foto. Oké, een beetje gassen, hè? Echt snelle planga. Gierige gasten, jullie hebben niks op ons. Nee. Oké, let's go. Jij moet je auto alleen even zo in een V-vorm achteruit zetten. Okay. Duidelijk geen tekort aan dikke wagens, want ook wij zijn onderweg naar een hele exclusieve garage. Nu nog even zorgen dat we onze laatste foto maximaal benutten. Hij zegt, kom maar langs, ik ben er gewoon. Wat chill. En ik zit even te denken, als je de auto naast elkaar zet, dat je met je linkerbeen in de ene auto zit en met je rechterbeen in de ander. Dat is fucking slim. Want wij hebben dit wel echt nodig als wij van Sheet naar Milan willen winnen. Laat ik zo zeggen, zij zijn de eerste keer naar Lauwman geweest, toch? Ja. Stel dat ze daar de allergekste Bugatti hadden, dan zit ze op ook iets van 3,2. Zal ik Lauwman eens even bellen? Hi, hi, je spreekt met Niels Oosthoek van de Gierige Gasten. Goedemiddag met Lauwman. Klopt het dat Shahid en Milan Knol net bij jullie langs waren gekomen in de showroom? Nee. Oh, nee. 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 Maar dat zien we echt letterlijk op de Insta-stories. Oh, dat zagen we net op hun Instagram. Hey! Dit is je iets zelf! Jullie gaan verliezen! Wat een vuilak ben jij, hè? Later! Ken je mensen, maat? Shit aan de telefoon. Dus wat we eigenlijk nu doen, we hebben een kasteel staan hier van 10 miljoen en we proberen hem een klein beetje op te krikken met enkele duizenden euro's. En dan is dit eigenlijk niks qua waarde vergeleken met een kasteel, maar ja. Oké, okay, let's go! Nee, niet doen! Nee. Ja. Nee, hij heeft hem weg gedaan! Nee, wat doe je? Ja, maar ik ben ook veel waard. Ja. Ja, dat is goed, hè? Nee, is het gelukt? Ja, we staan er allemaal op. Dat is perfect. Kijk. Ja, jullie waren even in paniek, maar ik weet precies hoe ik een selfie moet maken. Thanks, bro. Yo, goed gedaan. Thank you. Dit is misschien wel een van de meest bizarre dingen die ik ooit heb meegemaakt. Want ik heb dus gewoon de sleutels van Thunder Racing Headquarters gekregen. En wij hebben hier gewoon vrij spel nu. Hier staat de duurste Urus van Nederland, een Bentley, Ferrari. Tering dikke Audi RS6, ja. Drie Porsches. Maar nu is het aan ons de zaak nu even om de duurste auto's eruit te pikken. Volgens mij zijn deze drie het duurst. We gaan deze gewoon even starten. Ja, zit je? Ja hoor. Ben je er klaar voor? Even kijken. Top, we hebben hem. Ah, dit is de winst. Oké, wat hebben we dus nu geregeld? Want we staan nu bij een huis, maar we kunnen niet heel veel laten zien. Nee. Ook niet heel veel van binnen, maar nee. Geloof me, dat huis is hoeveel waard ongeveer? 20 miljoen. Ik hoop dat de taxateur daarmee eens is en dat hij zegt van weet je wat, dit huis, 20 miljoen, jullie hebben gewonnen, gefeliciteerd. Dus laten we een foto maken nu. Ja. Het is wel mooi zo dat je hier op het balkon staat. Oké, kom. We gaan winnen. Ja. We hebben gewonnen! Gierige gasten! Fuck dit you. Is de winnende foto! Ja, lachen jongens! Nou, gelukkig bepaalt de taxateur dat. Bert Degenaar is in zijn blauwe Bentley gestapt om ons te helpen de winnaar van deze weddenschap te bepalen. Jezus! Jongen! We zijn nog op tijd, toch? Ja, maar net aan hoor! Net! Wij zijn nog al een uurtje of zo. Ja, kijk, eindelijk hoeven we dit einde helemaal niet meer te doen, want het is overduidelijk dat wij gaan winnen. Maar ik vind het toch wel heel goed van jou, Milan, dat je even meneer Degenaar, de taxateur, mee hebt genomen. Ik zie dat je je foto in de hand hebt, je bent enthousiast. Ja, ik ben heel enthousiast, ik ben ook heel trots. Zullen we gewoon beginnen met de eerste foto beoordelen? Even kijken, wat hebben we hier? Het is een
Ferrari. Nee, maar een fantastische auto. En ervan uitgaande dat het allemaal enigszins op orde is. En de number matching en de historie van de auto klopt. Nou, dat weet ik ook niet. Denk ik dat die gauw op een 2,5 miljoen euro zit. Zo. En dat is een stevige jongen. Ja, daarachter dat is een Riva Aquarama Special. Ik heb blij zien glinsteren. Hetzelfde verhaal van de conditie en de originaliteit en de historie. Zou ik zo'n boot toch tussen de 4 en de 6 ton willen zetten. Maar het gaat om de details, dus hou hem op 500.000. Oké. Okay. Ja. En dat is een Aston Martin SUV. Ik denk dat die ook gauw op de 2,75, 3 ton zit. Dus hebben we zo bijna... Het is globaal, hè? Dus... 3,3 miljoen. 3,3 miljoen. Met de eerste foto. Weet je, weird flex, but oké. Okay. Ja, zal ik een foto... Ik ga er wel even, gaan we om en even om, mijn jas van uit doen, want dit is wel deze, echt... Dit is de beste, hè? Wat hebben we hier? De eerste foto. Twee McLaren Spiders. Dat bedoel ik. Ik denk dat die rond de 3 ton per stuk zit. Nieuw prijs stond hij in de dealer voor... Zijn nieuwe auto. Ja, dat was de... Dan heb je geen taxateur nodig. Nee. Voor deze inderdaad niet, maar voor de champagne en de horloges die erbij liggen, geen idee. De champagnes bij elkaar, ja, daar zie ik een 300 euro in. Dit is een Omega Speedmaster. Als de doos, de papieren, alles erbij zit, is die rond de 8000 euro waard. Oké, dus we hebben twee... Ja, splitsplinter nieuwe auto's, wat champagne en twee horloges van ongeveer 8000 euro. Dus dan kom je op 816.300 euro. Dat is 2,5 miljoen voorsprong. Ja. Ja, joh. De volgende foto. Ja. Let's kijken. We zijn even van de auto's naar de helikopters gegaan, jongens. Jeetje, ja. Ik zie hier een klein helikoptertje en ik zie een redelijk dikke jongen. Ik denk dat die... grote helikopter toch wel op een 1,5-2 miljoen zit en die kleine op een ton of 5. Ja, dus, 2 miljoen. Deze foto is 2,3 of zo, daar hoorde ik zelfs. Nee, je ligt uit je barst, man. Nee, ja, ik zie dat je ja, kop. Ik tel het op als 2 miljoen, mag dat? Ja. Dan staan wij nu in totaal op 5,3 miljoen. Je hebt nog een foto, ja. Zeker. Daar staat aardig wat op. Lamborghini Urus staat erop. Er staat een McLaren en wereldberoemde vlogger Enzo Knol op. Ja. Die heeft natuurlijk ook een vermogen. En we waren ook in dat kasteel van 10 miljoen. Ja. Lamborghini, ik denk dat dat ook een 3 ton waard is. En wat is dat, staat hierachter? Dat is die Lamborghini Urus. En aan de linkerkant is een Spider, de McLaren. Ja, dan zit je toch ook op een ton of 3,5 neem ik aan. Maar wat is de toegevoegde waarde van de vlogger Enzo? Hoe moet ik dat zien? Want ik, dat begreep ik ook niet, maar ik dacht... Ja, daar zie ik geen meerwaarde in dan het spijt me, ja. Hey, jongens, en luister, het kasteel... Sorry, ja, een deel van het kasteel staat te koop, zeg jij, op Funda. Ja, kan ik het niet hier zo overzien? Dan zeg ik, ja jongens, wees blij dat we met de kleine een beetje mazzel zal het 8 miljoen opbrengen. En meer kan ik er gewoon vanaf de foto niet van maken. Er staat links een Lamborghini Urus. Nee? Ons werd verteld dat dat de allerduurste Urus van Nederland was. Ja. Ter waarde van 409.000 euro. Ja. Nieuw. Ja. Nieuw. Lek zijn je matsen. Zullen we ze 3 ton samen doen, die andere erbij? Of, ja, dat is goed. Ja. Dus hoeveel komen jullie uit? 1,2 miljoen. 1,2 miljoen nog erbij? Ja. Dit was onze laatste foto. Wij staan voor een huis. 20 miljoen. Ja, 20 miljoen. Nou ja, met de informatie die ik gekregen heb, 15 miljoen. Bam! En daarmee zijn wij de winnaar. Ja, overduidelijk gewonnen. Gefeliciteerd. Dat wordt aftikken. Hier, kun je een ijsje verkopen. Hé jongens, wel delen met de taxateur, hè? Ja. Oh, inderdaad. Dit is ons hoogste bedrag waarvoor we hebben gespeeld, hè? Ja, dit is... meteen verloren. Dit is een flink verlies. Maar goed, we gaan dat volgende week nog wel even goed maken. Laat even weten als jullie ons misschien willen uitdagen, want de kijker kan ons ook uitdagen. Gewoon even in de comments zetten en volgende week donderdag gewoon 4 uur weer een nieuwe Geldrovers. Tot dan. Later. Volgende week daagt Iris Enthoven onze Martijn uit voor een hele hete weddenschap. Oftewel de Scorpion Dead. We hebben grote hap. Ik voel dat mijn bek in de fik staat. Ogen beginnen een beetje te tranen. Je trilt wel. Ja, ik tril, ja. Deze is pittig. Zo! So.